Door het eigenlijk energetisch afschakelen van alle OK's binnen de ZNA-groep is het zo dat we een 46 ton CO2 kunnen reduceren. En dat is 46 keer op- en afvliegen van Parijs naar New York. De actie die wij met onze OK ondernemen, dienst nemen of het energetisch dienst nemen van OK's. Afschakelen van een OK houdt eigenlijk in dat je inderdaad de ventilatie, temperatuursregeling, dat we die gaan uitschakelen. Dus dat OK is op die moment niet actief. Een dikke maand zitten we in die afschakeling, wat dat concreet inhoudt dat het merendeel van onze operatiekamer 's avonds om 10 uur afgeschakeld wordt. In het weekend zijn van onze 8 zalen er sowieso 6 uitgeschakeld en 2 blijven natuurlijk open om altijd te kunnen opereren. Een van de belangrijke elementen waar wij op werken zijn de anesthesiegassen. Dat zijn medicamenten die we gebruiken om mensen in slaap te maken en in slaap te houden. Die een zeer belangrijke opwarming van de aarde mee veroorzaken, net zoals CO2 dat doet. Maar ze zijn wel vele malen krachtiger dan CO2 in hun effect op de klimaatopwarming. Het meest schadelijke gas is zelfs 2500 maal krachtiger dan CO2 in opwarming van het klimaat. Dus wij proberen daar vooral op te focussen en daar zo zuinig mogelijk mee om te springen. En als het ook kan, om die zelfs achterwege te laten, want er zijn voldoende alternatieven om op een andere manier en op een even veilige manier de patiënten in slaap te maken. Ik trek het mij aan. Jij toch ook.